Compact en handzaam is deze Volkswagen uit 2013. Het comfort in deze Volkswagen komt onder meer van cruise control, een regensensor en snelheidsafhankelijke stuurbekrachtiging. Veiligheidsvoorzieningen in deze auto zijn bijvoorbeeld ABS, ESP en ASR. Die helpen voorkomen dat u in een slip raakt. Op de uitgebreide lijst van accessoires vinden we ook 15-inch lichtmetalen velgen en parkeersensoren achter. Tevens wordt deze auto geleverd met Nationale Autopas.